In Romte giet Joop Mulder dit keer op onderzoek uit om te zien of er oude terpgroen krijgen kan voor de terp van de toekomst. Zitten explosieven uit de Tweede Wereldoorlog de bouw van de nieuwe Vinken mogelijk dwars en wordt er om raaksnoeit in de bosk van oude Bekeep om de oude tuin van Roodbaard weer om te krijgen. Joop Mulder is op weg naar Sint-Niek voor zijn project Wij willen uw klaai weerom. Zijn plan is om de terp van de toekomst bij Blijen voor een pad aan te lezen met oude terpgroen die het eer bij terpbouwgravingen naar boeren bracht is in onder oren het zuiden van Friesland. Om daar de eerme landbouwgroen te verrijken met de vruchtbare terpgroen. Nou, wij hopen dat zo'n 150 boeren bereid zijn om aan een krode met klei weer om te brengen. En dat we daarmee de eerste basis lezen kennen voor de terp van de toekomst. Hey, nou, goedemiddag. Morgen is het nog, ja. Eldert Bokma, goedendag. Jo Mulder. Ja, ik zie het. Ja. Jood had er een afspraak met oud-boer Eldert Bokma en zijn maat en oud-scootjeskipper Jens Zwaga, die als liedjonkje hol bij het oorgraven en vervieren van terpgroen. Nou, hier heb ik dan een fotootjes. En hier staan wij met z'n trein, dat ben ik zo de gek, en dat is Rienk en dat is Lammert in trom van het scootje. En dan moeten we het lossen. Wij gaan met het scootje naar zijn terp daar en hier is een steiger. En die terpbaas, hier ik personeel, maar dan weer van die kipkarkens. Daar komt ongeveer een ton modder op, of klei. En ik bedoel dat rieden bij de dingen mee, maar zo'n nou, een stoomtraantje of een motortraantje. En dan bovenop, dat weer die goten, die kwamen boven het droom. En ik bedoel, dan keepten ze het erin en dan glied het in het schip. Maar dat wie voor 40 cent de kuub. Ja. Een ton. Heb ik geen weet van. Ja, het is onvoorstelbaar. Onvoorstelbaar, nog. Want dat hebben een heel soort groten vol voor 40 cent. Zo'n scootje zit 50 ton in. Ja. Dus dat moest eruit. Ja. Nou, wij dingen, iedere dag lasten we die dingen. De andere dag dan voeren we jongens een stukje, mannen een stukje en dan de andere dag laden we weer. Maar het is natuurlijk, wat dat gaat, het is natuurlijk verschrikkelijk volle klei. Ja. Is verplaatst van hier naar de oren plakken weer waarom en. Ja, Mulder, dit is nog het fotoboek. Hier zit mijn paken. Mijn paken meppen die ben in 1939 op de Westerplaats komen. Maar dan moest ik wat aan de groen gebeuren natuurlijk. En toen werd nog geen kunstmest. En dan kwam de terpaarde in beeld. En van dat is deze bon, die kwam ik nog zien bij Tresor, Auranne Simmer. Dus dat was voor mij heel nieuwsgierig. Ja. Wel voor dikke. En dan ik nog Ulbe Zwager, de naam die buis ik in de familie. Een soort jembe natuurlijk. Bij deze bon, dit is het laadbewijs, terp Etsingenhuizen en van het terp Klaverland. Dat waren dus allemaal verschillende ladingen bij verschillende terpen vandaan om het land vruchtbaar te maken. Nee, maar dat is echt het mooie van het hele verhaal. Hoe die klei toch heel Friesland verplaatst worden is. No? Ja. Weten we bij die in de buurt een terp is? Zoek op romte.tv voor een oerzicht van alle terpen in Friesland. In Koudem liep het ongerestig. Maar met de nijbouw van de Vinken, waarbij het voor het traditionele Ouderijncentrum een appartementencomplex in plak komt, vindt er van alles plak efter de schermen. Zo moet er in een onderzoek uitgevoerd worden naar de aanwezigheid van explosieven in een pad van het te bebouwen perceel. Ze hebben een soort checklist. Krijg ze bijvoorbeeld, ik zie je met het feit dat er bijvoorbeeld vleermuizen binnen. En dat soort beschermde diersoorten. Wordt er ook eigenlijk nog zeg maar, iets van bommen en granaten vanuit zeg maar, bepaalde tijd. Ja, en daar komt het maar het Tweede Wereldoorlog. Wat ik hier voorlezen heb, dat is dus het hele plan de Vinken. En in dit gebied zie je de vermeende vliegtuigbom, om het zo maar te zeggen. Rimmert Plantenga, projectleider bij Sweco, krijgt de opdracht uit te zieken waar het vliegtuig nou exact welkomen is en als er rekken houden worden mat met explosieven in het bouwperceel. Nou, dit is dan de Vinken, dit is dan de Greenstrook wat al je nog bebouwd worden zal.
de gegevens die bekend zijn, is dat het inderdaad hier bij de Vinken lezen zo. Er zit altijd een afwijking van de gegevens die nog vroeger bekend waren en die nu bekend zijn. Er zit een afwijking van om bij de 400 meter en dat is vrij rond, dus hier wordt het een cherkentaal, zeg maar. Dus ja, dan ga je echt in detail onderzoeken van waar zit dat dan. Nou, in het raadsgeval kun je dus nog ontreffen, het zit in de route van dat het vliegtuig je delkamer is, dat het vliegtuig ondertussen iets dropt had en in het raadsgeval kun je nog iets komen. Het verhaal is gewoon van als je dat net goed doorgaat dan, en er gebeurt achterna wat, dan ben je wel verantwoordelijk en aansprakelijk. In de boskom orde bij Cape Hinne is de laatste maand een soort werk verzet. Een groep van zo'n 15 vrijwilligers had om het snoeien en kappen mest. De contouren van de oorspronkelijke roodbaardtuinen komen weer duidelijk weer om. En nu is het tijd voor de volgende stap. Wim Molenaar wacht op het grote ark, want Joet zal uiteindelijk worden met het uitbaggeren van de vijver. Waar je dus blad en andere ophopingen ziet liggen, dat moet er dus uit. Ja. Dus niet de complete vijver is leeg. En dan mag Kevin, die mag hetgeen wat uit de vijver komt, dan mag je dus rijden naar de boer even verderop heen. Ja. En daar komt het over het land heen. Zodra de vijvers schoon zijn, dan kunnen wij met de vrijwilligers beginnen de bruggen te bouwen. Alle bestaande bruggetjes zijn allemaal in een slechte staat. Die worden verwijderd. En nou ja, daar gaat ook nog al het werk in. Ik geloof dat we 8 of 9 bruggen moeten maken. Dus ook in de stijl van Roodbaard, de architect die ook hier dit park aangelegd heeft. Het is daar gelukt, dus dat lukt hier ook. Wilst het werk aan de vijver via de git, zag Wim nog even bij de vrijwilligers. Die krijgt een beem naar onder een helle ha. Voor een aantal bjemmen die het ommatten, zal een professioneel bedrijf inschakelen worden. En keer zo erin. Gewoon vellen is geen optie, want daar zou je veel te veel schade aanrichten. Maar de bedoeling is, er komt een bedrijf straks, dat ze die bomen afzagen en een grote kraan op de straat afplaatsen. En dan met de giek over die woningen heen draaien, de bomen in de strop pakken, afzagen, optillen en over de woningen naar de straat brengen. Waar ze dan verder een hapklare brokken gezaagd worden. In een van de laatste afleverings van Romte ben we erbij als de bjemmen vertellen worden. In Koudum is een paneelplaats met de geschiedenis van de crash van de Engelse bommenwerper in 1942. 3 van de 4 bemanningsleden kwamen daarbij om het leven. Jonken archiefonderzoek ben er ook verklaringen van tjoegen nodig om de risico's van explosieven zo volle mogelijk uit te sluiten. Via werd Jaap van der Veer tracheren. In 1942 een jonkje van 3 jaar. Maar hij herinnert het hem als de dij van Juster. En de hele kamer echt bezaaid met glas. En alle ramen weer eruit batst. Tot de luchtdruk vermoedelijk van de explosie van het vliegtuig wat daar klapt weer. Maar wat ik van mijn huid had, kwam dat vliegtuig hier zo langs. Hij maakte eerst een bocht nog dat om. En daar is er de grond in barren. Ja, toch bleek dat het een Engelse bommenwerper is, een Phantom. Die onderwijs vanuit het westen, vanuit Engeland. De boven de bosjes waai, daarachter laat de Kerkhoflaan. Is hij onderwijs geweest naar Duitsland, helemaal naar het oosten. Bremen, daar hier de bom los laten matten en ondertussen is hij onderschept. Er is een gedeelte vleugel, is delkamer op een boerderij rond de Kerkhoflaan achter die bosjes. En hij had een slinger maken en het vermoeden we in eerste instantie dat hij hier ergens delkamer is. En op basis van getuigenverklaringen denken wij dat hij ergens daar bij de Giertank in die hoeken delkamer is. Nou ja, als bij hem was er heen nou. En, maar de Duitsers weer een apparaat, die hadden de zaak onderzocht. En ik nog eens een keer door de Nederlandse luchtmacht vuren. Ja. Dat weer in 1947. Volgens mij is er geen enkel gevaar om dit te bouwen. Wij gingen gewoon op slag, bleven natuurlijk actief scherp. In die zin van, mochten we iets inkomen tijdens graafwerkzaamheden, dan
ja, maar we direct onder bel loeken. Ja, het leek het mooi te vallen. Of het eigenlijk kan wel zeggen van, er is niks aan de hand. Dus we zijn er weer goed voorbij komen. Zo heet ik shit. Oren weken sjoggen wij hoe de inwoners van Koudem reageren op de nijbouwplannen van de Vinken en binnen de initiatiefnemers van de Terp van de Toekomst op uitnodiging van Joop Mulder bij de opening van Ljouwert Friesland 2018.